Gedurende die oorlog in die vroeë 1900s moes honderde boerefamilies se land en taal verlaat Argentinië toe. In 2015 het CNA 'n stukkie van hul erfenis en taal vir hulle teruggevat. My ouma en my opa het van Afrika gekom. My ma en hulle is gebore hier en ons is ook gebore op die plaas. Ons het kersen gemaakt in die winter, man. Ons het zo kassie vol gemaakt. Ik weet dat je weet die lakens. Snij je zo lang en dan rol je en je zet het draadje in. En dan onder dan maak je die pijntje vast. En dan gooi je die vet in. En als je laat koud wordt en als het koud is, trek je niet. Hoe gaat het met onze pret Afrikaans, onze pret bij je Spaans bij elkaar? Nee, kijk. Ah, ya dije ayer cómo es. El de que me decía Martín. Je hebt echt nog gehoord, maar ja. Jampiribip staat latibouwtjes. Er is niks muziek wat ons kan lezen. Nee, Afrikaans, niks. Ons het niet Afrikaanse boeken. Ah, qué lindo, tía, pero vos no sabés que Ach man, hoe zal dat niet? Ons moet die Afrikaans ook. Je bent portret. Hier is voor mij. Nee, Hier is voor mij. Voor mij. Even die jongen. Ja, Let's sing some. Mijn woonse moeder is zo oud.